Maar we beginnen dit eerste uur met Yvonne te Nijenhuis en Johannes Boersma. Want in de oren na 5 maart hebben wij bij de Week Nieuwsshow vanaf begin april en na week 3 maart elke week een onderwerp wat van beschutting is in dit jaar van 80 jaar bevrijding van de Duitse bezetting. Deze week gaat het over de presentatie van een nieuw boek. En sneu 3 maart is in de Lutgertjerk in Verve de presentatie van het boek De Oorlog een gezicht geven verwedderde deel in de periode 40-45. Het boek is de laatste uit een reeks van zo'n boeken. En dat is dus de reeks De Oorlog een gezicht geven. Het boek is kreun terug Yvonne Nijenhuis en Reinder Postma. En de meewerking van Johannes Boersma en Buis, Johannes en Yvonne. Goedemiddag en welkom. Ja. Goedemiddag. Ja, Yvonne, na je week de presentatie van het laatste boek in een reeks van zo'n boeken over de oorlog 40-45. Ja, misschien eerst even van hoe is deze reeks ooit tot stand gekomen? Want het gaat op elke gemeente binnen een aantal boeken de oude jaren skreun, hè? Ja. Nou, mijn man die was onderwijzer in Oudwoude. En daar gaf hij geschiedenisles. En hij dacht altijd, je moet geschiedenis beginnen bij wat de kinderen zelf weten en beleven. Dus dan namen kinderen dingen mee. Er kwamen verzetstrijders in de klas praten. En nou, zo maakte hij verhalen daarvan. Die verhalen kwamen in de krant. En toen zei ik op een gegeven moment, zou het niet leuk zijn om die verhalen ook in een boek te zetten? Nou, ja, dat heeft dus geresulteerd in een heleboel boeken. Eerst van Kollemeland, toen nog eentje van Kollemeland. Want toen we dat boek hadden uitgegeven, kwamen er ineens allemaal mensen die zeiden, oh, wij weten er ook nog meer van. En er komt nog meer. En toen wilde hij ook over het Oost-Dongerendeel, waar hij vandaan kwam. Maar toen was het eigenlijk beter om eerst Dokkum te doen. Maar daar was heel veel ontstaan. En dat was een beetje het middelpunt. Nou, en toen na Dokkum, Oost-Dongerendeel. Nou ja, toen West-Dongerendeel. Toen Dantumerdeel. En nou ja, dan nu Verwedderdeel. Ja, dat is eigenlijk de hele reeks van alle boeken die dus verschillend zijn. Maar dat hebben we toen een periode van iets van 10 jaar volgens mij. Ja, moet je wel rekenen. Ja. Johannes, nou, daar ben je sterk ongeschoten. Wat wie die rol in deze gearwerking? Nou, dat is eigenlijk begonnen in 2015, 16. Dat wil ik even aanwijzen. Reinder bellen toen Johannes van Dijk. Johannes van Dijk, dat is eigenlijk de dorpshistoricus van Verve, zeg maar. Van, was toch mij helpen voor het boek over Verwedderdeel. Want ik weet er eigenlijk net zo vol van. Ik ben geen Verwedder. En toen zei Johannes van Dijk, nou dan moest net bij mij wezen, dan moest bij Johannes Boersma wezen, want die weet er het nodige over de oorlog te vertellen, mooi te werken. Zo is het eigenlijk begonnen. En zo had Reinder en ik hadden verder de research verdienen en Reinder ons schreeuwen mooi vonden. En het onderzoek dat hij dan voor een pad dienen. Ja. Als je nou even omschogen naar, nou, dat boek is nou klaar en na week is de presentatie. Wat ben eigenlijk de grote lijn in deze periode geweest? Hoe kun je hem dat het best omschrijven in de verwedderde deel in die periode 40-44? Ja, de grote lijn, als het helemaal bedoelt van wat is belangrijk daarin, dan is het toch wel dat je weet eigenlijk van de oorlog, dan weet je, of van verwedderde deel, dan weet je alles, maar een gedeelte oppervlakkig. En wanneer je er maar dwaande binnen, dan duiken je erin. En dan blijkt dat je eigenlijk maar heel weinig weet. Dan komt er een hele soort informatie boven. En zo'n soort informatie, dat Reinder ik wel een keer Jimmy Sein had, van dan moest ophouden, want ik versla erin. En dat blijkt ik wel, als er nou een boek luidt over Verwedderdeel van 500 bladzijden, dan kist eigenlijk daar wel onzien hoeveel informatie er boven komt. Ja, nou ja, we moeten denk ik net de volle detail treden, want er zijn heel veel dingen, maar in de grote lijn van hoe is Verwedderdeel door die periode heen kwam. Had er een grote onderzoekers bijvoorbeeld geweest in die gemeente toen? Of? Er zijn een hele soort onderzoekers geweest in Verwedderdeel. En dat is echt wel begrijpelijk natuurlijk, omdat het wiet uit is. Er zijn een soort boerderijen, er is een soort platteland. En dat ben echt, het had mij verbaasd hoe volle er winnen. Dat is een hele soort west. Ja. Als iedere gemeente in Nederland zoveel onderduikers had weten te redden, dan hadden bijna alle Joden gered kunnen worden. Oh, dus dat is wel heel bijzonder eigenlijk. Ja. Dus die saamhorigheid die wie er wel en die bereidheid wie er dus echt bij de bevolking in die tijd. Zeker, ja. En er waren natuurlijk
dominees die aandrongen. En die druk legden op mensen ook om het te doen. Ja, dat had al gewoon mij werken om zo volle mogelijk mensen op te vangen. Zou dat binnen de mogelijkheden liggen. Ja. Nou is na je week of de presentatie van het boek mag zitten. Hoe ziet het eruit, Yvonne? Nou, kun je daar eens een beeld verschijnen? Nou, we hebben 's ochtends een speciaal programma voor mensen die ondergedoken hebben gezeten in de gemeente en hun gastgezinnen. Dus dan komen mensen toch van heinde en ver, zelfs uit Israël komen ze dan. En 's middags is een programma voor van meer mensen. Vooral ook heel veel mensen die eraan meegewerkt hebben. En dan hebben we sprekers, we hebben film, we hebben muziek. Dus we hebben een gevarieerd programma van alles en nog wat eromheen. Mooi zei het al, dan komen er echt nog, mensen die onder doek zitten. En mensen dus echt vanuit Israël. Hoe heb je daar contact mee? Want hoe heb je die mensen bereiken kent? Hoe gaat zoiets? Ja. Nou, soms zijn die contacten er wel. Want er zijn heel veel van die onderduikers die hebben nog contact met hun onderduikfamilie. Ja. En die komen daar nog regelmatig, dus dan krijg je daar gewoon de adressen van. En soms is het via een gigantische speurtocht dat je iemand nog weer vindt. Ja, want mensen die waaien natuurlijk uit. En onderdoekers, die kwamen misschien uit een hele deel van het land. Ja, die zitten misschien nog ergens oors op de wereld. Ik weet het ook niet. Of die durven niet. Die zijn ook nog heel veel onderduikers die bang zijn. En die gewoon niet durven. We hebben ook een paar die durven gewoon niet te komen. Oké. Die ben gewoon, bang nog? Bang, ja. Ook met het oplevend antisemitisme wat zij ervaren. Ja. En die durven er eigenlijk niet vooruit te komen om daar te komen te zeggen dat ze Joods zijn. Oh, dat is wel heel, dat is wel heel sneu en eigenlijk heel verdrietig voor zelf. Dat sageert uit de meemaken en nou weer van 80 jaar verder en dan speelt dat weer, of speelt het nog. Binnen er nog mensen die leven uit die tijd van dat de oorlog spelen uit verwijderde deel, die echt belusten binnen bij die die verder of niet? Maar er zijn heel veel mensen bij 80 jaar verder, dus die generatie is natuurlijk steeds liedser. Ja, daar zijn nog wel mensen die er bij belutsen West binnen. Of die binnen nog wel. En ook onderdoekers, die binnen dan ook nog. Ja. En daar binnen je natuurlijk heel erg op leeftijd. Maar vanuit ver ben ze er ook nog wel. Ja. En dat is op zich echt mooi natuurlijk. Want dan had je de verhalen uit eigen of uit directe hoorn. Ja. En dat is natuurlijk voor de registratie van zijn boek is dat vreselijk belangrijk natuurlijk. Ja. Nou in die hele reeks West, is het nou klaar? Ja, van je mag zeggen of niet? Nou, zeg nooit, hè? Je weet het niet. Er zijn een heleboel gemeentes nog. Ja. Maar, dit is eerst klaar. Dus, het hele gebied van Noord-Friesland hebben eigenlijk... Ja, dat is klaar, ja. Doe je nou echt nog wat mee? Of ze lezen er dus nou. Ja, en dan hoop je natuurlijk dat ze verkocht worden. Meestal kiezen keepje na je weken. Ja. Maar ik zit bijvoorbeeld denken in een soort vallichting naar squalbeen of zo. Doe je daar nog iets mee? Nou, er komen af en toe wel vragen op ons pad om dingen te vertellen. De dag na die uitreiking ben ik bijvoorbeeld in Wierum. En dan vertel ik daar ook wat dingen over wat daar gebeurd is. Ja. Bij de dodenherdenking. En ik ben laatst in Bedaard geweest. Er was ook een avond waarin allemaal mensen vertelden over dingen die daar gebeurd waren. Dus de mensen weten hier wel te vinden. Ja, want het is wel mooi voor zelf dat het trooien wordt bij op dit moment jongeren. Die geschiedenis meekrijgen eigenlijk. En het belang van die geschiedenis. Ik zie naar de tijd werd we over die zetten, denk ik. Ja. Ja, met name de jongeren, hè? Ja. Met name de volgende generatie natuurlijk. Want dat is inderdaad, dat is heel belangrijk. Dat is heel wichtig, ja. Dus het zou nog kennen, dan ben je nog iets mee door misschien. Nou, dat hebben we ook al wel gedaan. Ja. 2 jaar geleden zijn er 2 onderduikers in Verve teruggekomen. Die hebben verteld en er waren ook allemaal schoolkinderen bij. Dus die hebben dat er wel weer beleefd, zeg maar. Dat was wel heel bijzonder. Ja, nou mooi dat dat gebeurt, denk ik. Want het is wel belangrijk. Nou, heel fijn dat je hem dit even vertellen wordt bij u. En Yvonne ten Nijenhuis en Johannes Bosma. En ik wens je hem na je week eigenlijk een hele mooie dag daar. Dank u wel. Dankjewel.